Goedemorgen, u kijkt naar het weerbericht van weerplaza.nl. In de grootte van het land schijnt vandaag de zon flink, alleen in het westen komt meer bewolking voor. Dat hoort bij een zwakke storing die net ons land schampt. In de middag zou misschien een enkele bui kunnen vallen in Zuid-Noord-Holland, maar verder blijft het overal droog. Bij een matige tot zwakke Zuidoostelijke wind wordt het vanmiddag 23 tot 26, misschien plaatselijk zelfs 27 graden. Ook vanavond is het droog met brede opklaringen. Zo halverwege de avond is het afgekoeld tot een graad of 23. In het binnenland valt de wind bijna weg. Aan zee is hij nog soms matig, kracht 3. Morgen dan is het echt volop zomerweer. Overal schijnt de zon flink, ook in het westen van het land. Er ontstaan een paar stapelwolken, maar het blijft gewoon droog. Het wordt 25 tot 27, misschien plaatselijk zelfs 28 graden. En dat bij een veelal matige wind uit het zuidoosten. Ook zondag beginnen we nog met zon en dan loopt de temperatuur op naar zomerse waarden van 24 tot 26 graden. Maar in de namiddag en avond neemt de bewolking toe, later gevolgd door een aantal regen- en onweersbuien. Vanaf maandag is het wisselvallig weer en is de temperatuur gezakt tot een graad of 20. Ik ben Ben Lankamp van weerblaza.nl.